Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. De Extra meldt dat de MFK een nieuwe kandidaat heeft voor de positie van minister van Justitie. Het zou gaan om iemand van de familie Today. En dat zou kunnen betekenen dat Americo Today de huidige fractieleider minister wordt. Maar waarschijnlijker is dat het gaat om Rigo Today, nummer 16 op de lijst van de MFK en voormalig politieagent. In eerste instantie had de MFK Eduard Braam voorgedragen, maar hij kwam niet door de screening. Op Haiti is de president van het land, Jovenel Moïse, thuis doodgeschoten. En dat zorgt voor een heel onduidelijke situatie op het eiland. Als gevolg daarvan heeft Jet Air de vlucht naar Port-au-Prince vandaag afgelast. Dat meldt de Extra na gesprek met Faina Hasset, woordvoerder van Curaçao Airport Partners. Agua y corriente es esencial para nos vida diario. E pensei em Aqualectra, ta honrar de por servir e de contribuir no bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos danke para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of llama 0800 0135. Muito nos te contribui na melhor Curaçao. De pastoor van de kerk in de Kayapachi Jan Bakhuis in Oost-Jongbloed is nog steeds verbaasd over de brandstichting die eerder deze week heeft plaatsgevonden. Onbekenden hebben brand gesticht in zijn kerk en een plakkaat achtergelaten waarin ze hebben geschreven dat er de volgende keer bloed zal vloeien. Volgens pastoor Bruno heeft hij met niemand problemen en snapt hij ook niet waarom iemand het op zijn kerk gemumd heeft. Zoals bekend is op 21 juni begonnen met werkzaamheden aan de Julianabrug. Het gaat deze keer vooral om de werkzaamheden aan de leuning. Dit heeft tot gevolg dat de brug minder toegankelijk is voor verkeer en dat leidt tot opstoppingen, zoals te zien is op deze foto's van de Extra. De minister van Justitie van Sint Maarten, Anna Richardson, heeft op Curaçao het opleidingsinstituut Rechtshandhaving en Veiligheidszorg bezocht. Dit staat bekend onder de naam ORV. Ze werd onder meer begeleid door Rigo Today, die wordt genoemd als mogelijke nieuwe minister van Justitie hier op Curaçao. Richardson is op Curaçao in verband met het 4-landen-overleg op het gebied van justitie. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.